Goeder de bebouwde kom van Iepen niet wiet van de Volmulen liek de Epermulen, ofwel de Wingbergermulen. Deze twee maalwerken zijn een beetje elkaar stijgen polen. De Volmulen is het lastiger te vingen, geniet grote bekendheid, drieënt met de waterraad en is een gebruik. De Wingbergermulen staat aan de deur gewoon de weg, is het minder bekend, heeft een turbine en liek al jaren stil. Nou, onze watermolen is wel compleet, intact, maar niet meer in bedrijf. Sinds een jaar of 30 is dat niet meer ter sprake. Maar het is wel apart wonen, joh, met alle mooie dingen en alle minder mooie dingen die wat erbij komen kijken. En vooral de minder mooie dingen is natuurlijk het hoogwater, wanneer dat opkomt. Dat is wel heel indrukwekkend, ja, kan ook heel vervelend zijn. Alles is nog redelijk in conditie. Alleen wel voor een waar drieën te krijgen, ja, moet er toch wel iets mee gebeuren. En dat vergt een stukje onderhoud, een stukje restauratie, vergt wat vernieuwingen. Maar goed, daar zijn we een aantal jaren mee bezig, maar dat wil nog niet zo 1, 2, 3 vlotten. Zeker niet met subsidiemogelijkheden en dat het toch wel een behoorlijke investering is. Dan kan ze kijken, ja, laat ze maar alleen maar losdrieën voor het toeristisch effect. Of laat ze hem drieën voor eventueel stroomopwekking of malen. Ja, malen is voor ons sowieso geen optie. De stroomopwekking zou een goede optie zijn. Alleen het probleem is dan, hebben ze nog meer investeringen. Kan het toch al gauw over €100.000. We zijn er wel een aantal jaren mee bezig om dat toch te kijken, ja, om het in ieder geval toeristisch te laten draaien. Dat ze toch kunnen zeggen, nou, het blijft gangbaar. Dat is sowieso het beste voor een molen. Om te kijken, ja, wie kan voor dat gaan doen. Ja, ook met het groene stroomproject, of dat is toch wel tegenwoordig, ja, wat veel lui aanspreken, een beetje back to basic, terug CO2-neutraal, van allerlei uitspraken doen lui. Maar dat spreekt ter verbeelding. Heel veel lui vinden dat toch interessant, zo'n molen. En een beetje oud gebouw met alle. Het is wat anders dan de iPad of de computer. Dus dit is toch, spreekt toch veel lui ter verbeelding.
Pieter Linze uit Schwijberich bouwde in 1844 zelf de molen. Hij was metselaar en boer. In 1905 wordt Jan-Pieter Stassen er eigenaar. Hij zorgde voor een grote verandering door het waterraad in 1914 te vervangen door een turbine. Bij turbinemulens is er geen sprake meer van een waterraad buiten de molen, maar van een horizontaal schoeperaad dat zich onder het water bevindt. Alleen een aandrijfas steekt er nog boven het water uit. Door het water door de turbine te laten lopen, wordt het schoeperaad met aandrijfas in beweging gebracht. In Limburg is rond 1900 bij veel molens het buitenraad vervangen door een turbine vanwege het hogere rendement. Voorbij de korenvelden draait opeens de weg. Alweer een tourniquet en dan de brug over, de geul over. Keer u even om, dan ziet je de mooiste prentbriefkaart uit de collectie Epe. Het gezicht op den onderste watermolen. Een korenmolen wel te verstaan, door water gedreven. Dus een huis met een groot schepgat erachter. Het vreemde in het landschap brengt hier het water. Vlak voor u komen 3 stroompjes samen. De geul, een molentocht en een beekje. Ze vormen een woelige kolk in de geul.